Hi, ik ben Boyke en vandaag gaan we lekker simpel daal maken in een snelkookpan. Ja, want zoals je weet, alles begint hier ook duur te worden in Nederland. Gasprijs die stijgt echt, het is 2 keer duurder dan elektriciteit geworden. Dus vandaar gaan we lekker daal maken in de snelkookpan, want de daal neemt echt heel veel tijd in beslag. Ongeveer 40 minuten in de daal om dat te maken. En dat gaan we verminderen door de helft van de tijd in de snelkookpan. Dus dat gaan we doen in 20 minuten. Als je nog niet geabonneerd bent of nog geen duimpje geliked hebt, nou, dan maak je nog geen kans op de lekkere tamarindesiroop en een mooie t-shirt van Boyke. Dus ik zou zeggen, nou, abonneer je en schrijf een mooie comments eronder. En dan maak je kans op een lekkere flesje en een mooie t-shirt van Boyke's Adventure. Oké, en dan gaan we nu even verder met het maken van de daal. De daal zelf. Kurkuma. Komijnzaad. Een ui, een middelgrote ui. En 3 teentjes knoflook. Dat is dus de basis voor het maken van de daal. Je kan nog meer ingrediënten gebruiken. Maar we houden het lekker simpel, lekker makkelijk en lekker snel. Ik garandeer je, als je het maakt, je gaat het echt heerlijk vinden. Want zo maak ik mijn daal altijd. Heb ik geleerd van mijn moeder. En die kan ook heerlijk koken natuurlijk. Hier gaan we dan. We pakken de daal, pakken de mes van je af. Dus 1 maatbekertje. En dan gaan we natuurlijk even uitlezen dat er geen stenen in zit of iets anders wat er niet in hoort. Omdat het gebeurt nog wel eens dat er iets in zit wat er niet in hoort. Ik ga eerst even kruisen. Je daal een beetje pittig maken, dan zet je een pepertje erbij. Nadat de daal uitgelezen hebben, gaan we wassen. De hoeveelheid water wat ik gebruik is 1/6. Dus 1 kop daal is ongeveer 6. Dus dat je dan 6 kopjes water. Want dat heb je echt nodig, want op de duur wordt hij erg dik. Dus als het te dik wordt, dan heb je te weinig water ingezet. Maar je kan altijd nog, kan je dus kokend water bij doen, maar je probeert alles zo snel mogelijk of zo goed mogelijk te doen. Nu dat we de daal gewassen hebben, dan vuurtje aan, gaan we onze kruiden erin brengen. Knoflook, pepertje, uien. Een halve theelepel kurkuma en een halve theelepel fijn gemalen komijnzaad. Dan doen we nu het deksel erop. Ja, doen we dicht, rood en dan door volle kracht. Oké, dan gaan we nu laten koken. We gaan wachten totdat hij de eerste keer fluit en dan gaan we weer verder. Volgens mij kan hij elk moment gaan fluiten nu. Ondertussen heb ik tomaten gesneden en waterbladspinazie gesneden. In plaats van waterbladspinazie kan je ook tailleblad zetten of Nederlandse spinazie zetten of oker zetten. Dus dat kan allemaal. Ik had toevallig waterspinazie in huis en dat heb ik ook gebruikt. En totdat de tomaat een beetje gesmolten is. Zet er nu een beetje zout bij.
Oké, de daal is klaar. En nu gaan we dus frituren. Zet een beetje olie in de pan. Gewoon naar smaak. Ja. Oh jee. Doen we dit even uit. Hebben we de uien ingedaan eerst. En de pepertjes. En die pepers dan. En dan gaan we wachten totdat het ui een beetje ja, glazig wordt. Heb ik de knoflook in gedaan. Wat ik gesneden had. En dan gaan we nog groeien totdat alles een beetje mooi bruin wordt. Nou, zoals je kan zien is het echt heel erg gevulde daal. Nou, zoals ik echt van hou. Het is niet waterig, wat je soms wel ziet. Nee, het is echt goed gevuld. En daar hou ik ook van. En het smaakt ook lekker. Het ruikt ook. Het ruikt lekker. En het smaakt ook heerlijk. Lekker tasty, pittig. Echt zoals ik het echt gewend ben. Ik zou zeggen, maak het, laat me weten. En dan, dan geeft mij dat ook nog meer energie om nog meer voor jullie te maken. Ik zie dat er heel veel mensen naar mijn video's kijken. Jammer dat ze niet liken of subscriben. Nou, hierbij het oproep, like en subscribe. En dan kan ik nog meer van zulke video's voor jullie maken. En ik heb nog meer mooie films op YouTube natuurlijk. Is de chicken saté, Surinaamse bakabana, ik heb nog Surinaamse zuurvoet, upside down pineapple cake. Allemaal films dat je terug kan kijken en dan kan je op commenten. En niet te vergeten, like en subscribe. Until next time. Bye bye. Ja mensen, daal roti kau, probeer bun kau. Maar ja, dit is geen roti, dit is chowel. Dus daar baat kau, probeer gun kau.